Hey, en leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe boekenvideo op mijn YouTube-kanaal. Ik heb heel veel zin in de video van vandaag, maar tegelijkertijd ben ik ook een beetje nerveus, want ik ga vandaag allemaal boeken lezen buiten mijn comfortzone. Ik lees zelf het liefste echt fantasy met af en toe wat thrillers tussendoor als een soort palette cleanser. Je kunt het hier achter me ook wel zien. Het grootste deel is gewoon fantasy van wat ik lees. En dat maakt het niet uit of het nou young adult is of adult is of nou romantasy is of dat daar geen romance in zit. Ik hou gewoon heel erg van fantasywerelden en dat is gewoon wat ik heel erg veel lees, met dus hier en daar een thriller tussendoor. En andere genres lees ik dus heel sporadisch eens een keertje, maar ik pak ze niet zo snel erbij. En ik vind het dus heel erg leuk om ja wat diverser te lezen. Ik lees dit jaar echt heel veel, echt zoveel heb ik echt nog nooit gelezen denk ik in een jaar. En het lijkt me dus leuk om juist ook wat meer diversiteit daarin te doen. Dus ik probeer de afgelopen maanden ook al wat vaker om bijvoorbeeld een dystopian boek erbij te pakken of een keer een literaire fictie, maar ik doe dat nog bijna nooit. Dus ik dacht, ik ga gewoon een hele video wijden aan boeken buiten mijn comfortzone, boeken buiten mijn comfortgenres. Dus ik ga in deze video 4 boeken lezen in verschillende genres die geen fantasy zijn en die geen thriller zijn. Dus ik ben heel benieuwd wat ik ervan ga vinden, of ik nieuwe favoriete genres ga vinden of niet. Ik zou nu wel zeggen, laten we er maar gewoon snel in gaan duiken. Mocht je er zin in hebben, doe vast een duimpje omhoog. Gaan we gauw beginnen met het eerste boek. Ik heb echt tijdens mijn werkdag vandaag de hele tijd zitten bedenken met welk boek ik deze video wil starten. En ik ben eruit. En dit is dus een genre wat heel veel mensen juist als comfortgenre hebben. En dat is romance. En dit is echt gewoon een contemporary romance. Dus een romance die in deze tijd afspeelt. Het is namelijk Just for the Summer van Abby Jimenez. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Dit is een relatief nieuw boek. Volgens mij is die echt een maand uit of iets dergelijks. En ik dacht, het is nu nog een soort van zonnig. Volgende week wordt er weer allemaal regen voorspeld. En dit is natuurlijk wel een boek waar je een beetje zon bij wil. En anders gaan we gewoon de zomer hiermee manifesteren. Want ik ben gewoon heel benieuwd. En als je nou denkt, romance, is dat buiten jouw comfortzone? Ja, ik lees wel fantasy romance. Dus hè, romantasy. Maar bijna nooit gewoon echt romance. Echt heel zelden. Puur omdat ik bijna altijd verveeld raak, het saai vind. Ik heb gewoon heel erg behoefte aan een plotlijn, iets van spanning, iets van avontuur. Vandaar dat ik fantasy romance altijd heel erg leuk vind. Of op zijn minst ook wat diepere onderwerpen. En heel veel van die romcom-achtige boeken. Ik kijk dat soort films bijvoorbeeld ook amper, behalve rondom kerst, dan weer wel. Maar heel veel van dat soort boeken, ja, zijn voor mij gewoon te oppervlakkig, te niks zeggend, te saai eigenlijk. Maar ik hoor over de boeken van Abby Jimenez eigenlijk allemaal verhalen dat ze ook echt wel belangrijke en diepere onderwerpen aanraakt met haar boeken. Ik hoorde ook dat ze zelf tijdens het publishen van dit boek had gedeeld van, joh, iedereen denkt dat ze een schattig romcom fluffy boek hebben als ze deze kopen. And I'm gonna shatter their soul. Dus ik ben heel benieuwd. Dit boek gaat dus over Justin en Emma. En Justin heeft dus een soort vloek dat op het moment dat hij met iemand date, dat degene waarmee hij date na hem, zeg maar, zijn soulmate vindt, zijn levenspartner vindt. En hij dus alsmaar alleen achterblijft. En dat post is op Reddit en dat gaat best wel viral. Waarop Emma dus reageert, oh my god, ik heb dezelfde vloek. Laten we afspreken, laten we elkaar gaan daten om onze, ja, onze curses cancel each other out. Dat is in ieder geval het idee, hè, dat als zij dan gedate hebben, dat omdat ze allebei dezelfde vloek hebben, ze misschien wellicht wel hun soulmate gaan vinden na het daten met elkaar. Dus op die manier gaan we het verhaal in. En ik weet dat ze allebei dus best wel wat, ja, heftigere thuissituaties hebben, voor zover ik reviews heb gehoord. Overigens, ik weet dat dit deel 3 is in een interconnected standalone serie. Je hebt hiervoor ook nog Part of Your World en Yours Truly. Maar gezien romance niet specifiek mijn type genre is wat ik normaal gesproken lees, en dit boek me het meest aantrok van de romances die ik zag, dacht ik, ik ga gewoon deze lezen. Ze zijn prima los van elkaar te lezen. Dan mis je misschien een paar kleine verwijzingen en easter eggs, maar het is niet nodig voor het plot. Dus ik ga hierin duiken. En ik hoop zo erg dat ik dit goed ga vinden. Want ik heb heel zelden dat ik een romance echt goed vind. Maar meestal als ik hem bijvoorbeeld luister,
Of als er dus inderdaad wat meer diepte in zit. Ik vond bijvoorbeeld deel 3 van de Dreamland Billionaire serie ook heel erg goed. Omdat daar een groot deel van het verhaallijn ging rondom verslaving. En dat vond ik gewoon een tof side plot. Dus ik ben heel benieuwd hiernaar. We gaan gewoon beginnen. We gaan de zomer hiermee proberen te manifesteren. En ik ben heel benieuwd. Het is geen heel dun boek, maar ook niet heel dik. Dus ik hoop dat ik er lekker snel doorheen vlieg. Geen idee of je het kan horen op de achtergrond, maar het is echt knijterhard begonnen met regenen net. Dus ik heb mezelf maar een ijskoffietje ingeschonken om een beetje in de zomerse vibes te komen. Want het is 30 juni en het regent bij besteden. Maar goed, het is dus een paar dagen later en ik ben inmiddels op bladzijde 163, hoofdstuk 17 van Just for the Summer. Ik moet zeggen, ik vind het een heel erg leuk en vermakelijk boek. Ik vind de hoofdpersonages heel erg leuk. Justin, het mannelijk hoofdpersonage. Hij zou in real life mogen bestaan van mij. Want echt, hij is een dierenvriend. Hij is goed met zijn familie. Hij is super leuk en schattig. En hij geeft letterlijk hele surveys voor, hè, hoe wil je met mij op date en hoe vond je de date en alles. En ik vind hem zo cute. Dus wat dat betreft, ik vermaak me echt absoluut met dit boek. Maar het is wel een beetje hetzelfde als wat ik eigenlijk heel vaak heb met romance. Zodra ik aan het lezen ben en het boek daadwerkelijk heb opgepakt, vlieg ik er doorheen. Ik heb echt, ik denk misschien 1,5 uur gelezen of zo in 2 keer. En per keer ga ik dan makkelijk door 80, 100 bladzijden heen. Maar tegelijkertijd merk ik ook dat het niet zo gevallig is van, oh, ik wil per se weten hoe het verder gaat en ik wil hem heel graag oppakken. Dus ik merk dat ik veel sneller zit te scrollen op mijn telefoon of Netflix kijk. Het helpt ook niet mij dat het nieuwe seizoen van Bridgerton net uitkwam. Die heb ik dus ook allemaal zitten kijken. Dus het schiet daarmee niet zo op. En dat heb ik vaak met romance, gewoon puur omdat ik niet het hoe gaat het verder gehalte heb met een romance boek. Omdat het toch meestal wel, ja, een beetje dezelfde lijnen volgt. Dus dat is gewoon een mij dingetje. Dat is waarom romance ook niet helemaal mijn comfortgenre is. Ik weet dat heel veel mensen romance echt juist als comfortgenre hebben. Als genre waar ze altijd op terugkomen. Voor mij is het dus inderdaad echt zo'n 1 keer in het kwartaal genre. Ik weet niet. Ik vind het wel echt heel erg goed. En ik vind inderdaad het heel fijn dat er ook wat, ja, belangrijkere onderwerpen in dit boek zitten naast de romance. Want het mannelijk hoofdpersonage Justin heeft dus dat hij binnenkort, hoe noem je dat op zijn Nederlands? Guardianship over zijn broertjes en zusjes moet gaan nemen. Omdat er iets aan de hand is in zijn thuissituatie. Waardoor hij dus al super jong ineens, ja, een soort vaderrol moet gaan innemen. En alles moet gaan regelen voor zijn jongere broertjes en zusjes. Wat echt heel heftig is natuurlijk. En het vrouwelijke hoofdpersonage Emma. Ik vergeet haar naam elke keer. Ik vind Justin duidelijk de leuke van de twee. Maar ja, hè, wat wil je? Emma heeft dus een thuissituatie van vroeger. Van een moeder die haar heel erg vaak in de steek liet. Niet goed voor haar heeft gezorgd. En een soort van, ja, traumarespons heeft daarop eigenlijk. Waarbij ze doet alsof het allemaal niet zoveel voorstelt. En haar moeder komt dus ineens ook weer opduiken. En ja, ik weet niet. Ik vind het gewoon heel erg tof om ook te zien hoe die delen van het verhaal zich gaan voortborduren. Hè? Hoe dat gaat en hoe ze daarmee omgaan. En hoe ze elkaar dus proberen te supporten daarin, denk ik ook. Dus ik ben eigenlijk van plan. Het is nu vrijdagmiddag. Ik ben net klaar met werk. Om gewoon echt even er goed voor gaan zitten. En om gewoon te kijken of ik hier lekker wat progress in kan maken. Slash hem uit kan lezen. Want ik ben ook wel heel erg toe om gewoon klaar te zijn met dit boek. En naar de volgende door te gaan. Die hopelijk net wat meer interesse wekt. Om hem ook elke keer op te pakken. Ik vind het echt absoluut geen slecht boek. Ik denk dat hij best wel een redelijke rating van me gaat krijgen. Maar het is gewoon niet zo'n boek waarvan ik alsmaar hem wil oppakken. En dat is een beetje wat ik tegen romance heb. Dat het gewoon
veel minder echt mijn aandacht heeft. Ik denk ook, ik wil alsmaar mijn boeken pakken en alsmaar verder lezen. En dat is voor mij gewoon wat een goed boek doet. Hè? Dat je alsmaar wil oppakken en alsmaar ermee bezig bent in je hoofd. En dat heb ik gewoon met de meeste romanceboeken niet. Dus ik ga er gewoon lekker in verder lezen. En wie weet komt dat nog en kan ik hem straks helemaal niet wegleggen. Voor nu, ik ga met een ijskoffie onder de deken duiken. Ja, heel logisch. En dan gaan we verder in Just for the Summer. Het is inmiddels de volgende dag. Ik heb mijn haar net gewassen en laat aan de lucht drogen. Dus let daar niet op. Maar ik heb vanochtend Just for the Summer uitgelezen. Ik had gisteravond nog iets van 80 bladzijden over of iets dergelijks. En vanochtend heb ik hem echt direct opgepakt en hem uitgelezen. Voordat ik ook maar iets anders heb gedaan. Ik vond het echt zo'n ontzettend cute boek. En ik wil gewoon nu een Justin in mijn leven. Als je dit boek hebt gelezen. The Unicorn Floaty. Ik hoef volgens mij niks verder te zeggen. Ja, het is gewoon een heel erg mooi boek. Wat je echt allerlei emoties laat voelen. Het is romantisch. Het is pijnlijk en hartverscheurend. Maar tegelijkertijd ook ja, liefdevol en mooi en komisch. En het is gewoon een romcom. Maar dan ook met zwaardere onderwerpen. Rondom mentale gezondheid. Rondom inderdaad ook trauma's. En wat ik al zei, een ouder die niet goed voor haar heeft gezorgd. Hij die dus ineens een grote taak van het passen op zijn broers en zussen op zich krijgt. Of in ieder geval is het passen op gewoon hun hele verzorging. Omdat moeder er een tijd niet is. Het is gewoon een heel erg mooi boek. Met heel veel verschillende plots wat dat betreft. Want je hebt het liefdesplot, maar je hebt ook het plot van haar rondom haar moeder. En je hebt het plot van hem rondom het gezin en het zorg dat hij dus het ouderschap eigenlijk een soort van overneemt. Het is gewoon echt heel mooi geschreven. Uiteindelijk is het voor mij een 4-sterren boek. Absoluut een schrijfster waar ik denk ik meer van wil gaan lezen. Dus waarschijnlijk ga ik, zoals hier aan de achterkant ook staat, in ieder geval Part of Your World en Yours Truly uit deze Interconnected Standalone serie ook wel oppakken. Als de andere boeken van haar ook nog de moeite waard zijn, laat het me vooral weten. Ik vind dit inderdaad hele leuke boeken. Romance blijft niet een genre waar ik heel snel naartoe zal gaan, denk ik. Maar wel zo af en toe. En ik denk dat Abby Jimenez wel echt een nieuwe schrijfster is wat dat betreft daarvoor. Net als de schrijfster van The 7 Years Slip, Ashley Poston. Het zit een beetje in hetzelfde idee voor mij. Dat ik denk, het is romance, maar er zit gewoon zoveel meer omheen. Dus deze vond ik echt heel leuk. En ik heb ook het volgende boek al klaar liggen. En ik zat heel erg te twijfelen welk boek ik ging doen. Want ik heb er meerdere klaar liggen voor deze video. En dit boek is hetgene waar ik dus echt al een hele tijd heel benieuwd naar ben. Maar ook heel erg geïntimideerd door ben. En dat is Lessons in Chemistry. Ik heb een hele mooie special edition hardcover met hele mooie sprayed edges, bonus content en alles. Hij heeft zelfs een ingebouwd leeslintje, dus ik hoef geen bladwijzer erbij te pakken. Maar dit is dus een historische fictie. En op de een of andere manier intimideren dat soort boeken mij. Literaire fictie, historische fictie, zijn allemaal boeken waarvan ik altijd denk, maybe not me. Literair heb ik het al ooit een keer over gehad, gewoon puur omdat dat vaak in mijn hoofd me doet denken aan de boeken die ik voor Nederlands moest lezen. En dat ik dan denk van, oh, dat vond ik helemaal niks. Dus literair, bij het woord literair denk ik, laat maar. Heb ik mezelf ook al een paar keer laten zien dat dat helemaal niet zo is. Want ik vond bijvoorbeeld het boek Remarkably Bright Creatures ook heel erg leuk. Dat was ook literaire fictie. Maar bij historische fictie heb ik een beetje hetzelfde. Ik denk gewoon puur omdat geschiedenis niet mijn favoriete vak was op de middelbare school. Ik voel het vaak een beetje saai, muf, stoffig. Die vibe heeft alles wat historical bij mij oproept. Terwijl het is helemaal niet waar. Dus ik ben heel benieuwd naar dit boek. Ik heb ook van meerdere aangeraden gekregen. Ik hoor hier alleen maar goede verhalen van. Volgens mij heeft hij op Goodreads ook echt een 4 punt nog wat. Een 4,30 om precies te zijn. Dus dat is echt een goede gemiddelde rating. En dit gaat dus over, hoe heet ze?
Elizabeth Zoff. En zij is dus een vrouw in 1960, of in ieder geval de 1960s. En zij wil heel graag iets met scheikunde, dus is een chemist. Maar she is not your average woman. Zij heeft ook zoiets van, er bestaat niks als een average woman. En ze is op een gegeven moment dus zowel niet getrouwd, ze heeft geen kinderen. En ze wordt dus eigenlijk door haar mannelijke collega's verteld, je mag oprotten, jij hoort hier niet. Hè? Vrouwen horen niet dit beroep te doen. Waarop ze dan vervolgens dus heel erg, ja, reluctantly neemt ze een baan bij een soort kookshow. En dan gaat ze dus bij Supper at Six allemaal recepten delen op een moleculair level. Dus dan gaat ze eigenlijk vrouwen op die manier, scheikunde leren met kookshow. Ik ben heel benieuwd. Het is echt zo'n heerlijk feministisch verhaal, denk ik. Ik ben heel benieuwd. Ik hoop dat het een beetje fast-paced gaat zijn. Of dat het me in ieder geval gelijk erin zuigt. Want dat is een beetje waar ik heel erg bang voor ben met dit soort boeken. Met historical fiction, literary fiction. Ik denk, vaak zijn dat boeken waarvan het even duurt om in het verhaal te komen. En dat is iets wat ik gewoon vaak bij fantasy en thrillers, gewoon mijn comfortgenres, heel erg heb. Dat ik er gelijk in zit en wil weten hoe het verder gaat, et cetera. Dus ik ben heel benieuwd hoe deze me gaat bevallen. Ik heb er eigenlijk ook wel hoge verwachtingen van. Maar ben dus ook al een hele tijd hem aan het uitstellen. Puur omdat hij me intimideert. Dus ik ben heel benieuwd. Lessons in Chemistry. Let's do it. Ik heb echt deze hele zondagmiddag zitten vreubelen aan mijn boeknoek. Ik zal even zijn lampje uitdoen. Dan kan je het misschien ietsjes beter zien. Maar ik heb dus een Alice in Wonderland boeknoek gekregen voor mijn verjaardag. Hij gaat dus aan op bewegingssensor. En dan kan die in mijn boekenkast staan. En ik heb echt heerlijk zitten vreubelen. Heerlijk ermee bezig geweest. En ondertussen heb ik dus geluisterd naar het luisterboek van Lessons in Chemistry op Storytel. Daar staat hij helaas wel alleen Nederlandstalig op. Maar gezien het verhaal niet heel moeilijk is om te volgen en alle namen et cetera hetzelfde zijn, wat in fantasywereld gewoon niet altijd zo is, vond ik het best wel makkelijk om te switchen tussen het Nederlandse en het Engelstalige verhaal. Dus ik ben inmiddels halverwege hoofdstuk 27, wat in het fysieke boek ver over de helft is. Dit is bladzijde 241, dacht ik. Ja, dat is dan hoofdstuk 28. Luister de laatste bladzijdes van het vorige hoofdstuk nog even op mijn telefoon. Mocht jij trouwens ook luisterboeken willen uitproberen, ik doe dat zelf dus via Storytel. En ik ben ook een affiliate van Storytel. Wat betekent dat ik een linkje in de beschrijving heb staan. Als je via dat linkje je aanmeldt, krijg je 30 dagen gratis Storytel. Om het uit te proberen, kun je kijken of het wat voor je is. En ik krijg per aanmelding via die link een klein bedrag. Dus het is een win-win situatie als je mij wil supporten en luisterboeken een kans wil geven. Maar ik ben dus zelf echt mega enthousiast over Lessons in Chemistry. Het feit dat ik hem als luisterboek heb opgezet betekent ook wel dat ik er echt heel graag in verder wilde. Want ik ben als luisterboeken ook bezig in de Shadow Me serie. Ik ben inmiddels echt bij het laatste deel. Maar ik had echt de tracties van nee, ik wil gewoon verder in dit verhaal. Dus vandaar dat ik het Nederlandse luisterboek heb opgezet. Het sleep je er echt bijna direct in. Het is zo mooi meeslepend geschreven dat ik gewoon echt emotioneel invested ben. Op bladzijde 100 ongeveer gebeurde er ook echt iets vandaag waarvan ik dacht, oh my god, ik wist niet dat dit boek zo verdrietig zou gaan zijn. Mijn moeder kwam toevallig op dat moment thuis en ik zat echt op de bank zo van, en ze keek me echt aan, are you okay? En ik denk, ja, maar ik wist niet dat dit boek zo sad zou zijn. En dat op bladzijde 100 al. Dus het is echt, ik ben echt emotioneel invested in het boek. Dat is duidelijk. Ik moest wel aan het begin een beetje wennen toen ik er net in begon aan het hoofdpersonage. Want Elizabeth Zoff is gewoon, ja, bijzonder. Dat we het zo zeggen. Dus heel direct, heel, ja, ze weet gewoon waar ze voor staat. En ik vind dat aan de ene kant heel erg tof. Maar aan de andere kant, ik moest gewoon heel erg wennen aan haar denkwijze en haar manier van doen. En ik denk zelf dus ook dat zij misschien, maar in ieder geval een ander hoofdpersonage wat je dus tegenkomt in het boek, autistisch zijn. Of in ieder geval op het spectrum zitten.
Dat was natuurlijk in deze tijd nog helemaal niet zo onderzocht, nog helemaal niet zo bekend. Hè? Behalve het jongetje wat echt in een hoekje zat en niks kon. Meer functionerende autisten waren gewoon nog niet bekend. Maar ik heb zelf een heel erg vermoeden dat in ieder geval een ander hoofdpersonage misschien wel autistisch is. En zij heeft ook wel dat soort trekjes. En ik vind dat dus heel erg tof om te lezen. En daarnaast, het is gewoon dus zo'n tof verhaal. Zo'n tof feministisch verhaal. Ik heb het trouwens verkeerd genoemd. Want ik had het over dat het gaat over Elizabeth. En dat zij op een gegeven moment dus ontslagen wordt. Omdat ze niet gehuwd en geen kinderen zou hebben. Maar het is dus dat ze niet gehuwd en zwanger is. Dus juist wel een kind als alleenstaande moeder. Vrouw die eigenlijk helemaal niet aan kinderen wilde gaan. Is dus niet getrouwd. Dat is in deze periode in de 1960s natuurlijk not done. Ik weet het, het is gewoon zo'n tof verhaal, zo'n meeslepend boek. Ik ben gewoon over de helft heen. Ik kan niet wachten om zo meteen lekker in bed te kruipen en verder te lezen. Want dit boek zit op dit moment echt in de 4,5 à 5 sterren range voor mij. Dus als ik dit zo fantastisch vind, ben ik heel benieuwd naar andere historische fictieboeken. Als ze allemaal zo zijn, echt, dan heb ik een nieuw favoriet genre gevonden. Want wauw, ik kan echt niet wachten om hier weer in te duiken. Ik heb gisteravond Lessons in Chemistry uitgelezen. En oh my god, waarom heb ik zo lang gewacht om dit boek te lezen? Want ik vond het echt fantastisch. Ik zei al, ik leefde helemaal mee met het verhaal, met de karakters. En ondanks dat ik echt best wel snel al echt emotioneel invested was. En dacht van joh, rondom bladzijde 100 al echt zo van oh my god. Ik had niet verwacht dat het zo'n verdrietig boek zou zijn. Is het helemaal geen zwaar boek, terwijl ik dat wel had verwacht als je kijkt naar historische fictie, echt een belangrijk onderwerp rondom feminisme en zo. Maar het wordt op een hele leuke, luchtige, haast humoristische manier geschreven. Het hoofdpersonage is gewoon lekker nuchter, lekker zichzelf. Ik heb het opgezocht, het is inderdaad autistisch of in ieder geval op het spectrum. Dus dat had ik goed gezien. Ik vind het gewoon echt heel erg tof geschreven. Ik heb me er echt ontzettend mee vermaakt. Zowel het luisterboek op zijn Nederlands als dus het fysieke boek vond ik echt fantastisch. Dus mocht je het op zijn Nederlands willen lezen, dat kan dus ook. Wat mij betreft echt een aanrader. Ik heb dit boek 5 sterren beoordeeld op Goodreads. Kan altijd nog aanpassen, want ik heb wel vaker dat ik een boek dan 5 sterren rate. En dan later denk ik, het was misschien toch een 4,5. Maar voor dit moment denk ik, het was een 5 ster. Echt een fantastisch boek. Nou heb ik natuurlijk niet zo heel veel historische fictie om het mee te vergelijken. Ik denk wel na dit boek dat ik er meer van wil gaan oppakken. Dus misschien dat ik bijvoorbeeld een boek als The Women of Firefly Lane of iets dergelijks ook nog wel wil gaan oppakken. Laat vooral jouw historische fictie aanraders weten. Als je denkt van joh, je vond dit boek goed, pak dat boek eens op. Nu is het in ieder geval tijd voor een ander genre en die heb ik al klaar liggen. En echt, dit is het boek waar ik denk ik wel het meest naar uitkijk in deze video om te gaan zien wat ik ervan vind. Project Hail Mary door Andy Weir. Een heel erg populair, heel erg bekend sci-fi boek. Ik heb dus zelf echt nul ervaring met sci-fi. Maar op de een of andere manier heb ik zoiets van hey, ik wil gaan kijken of dat voor me is. Dus ik heb laatst Project Hail Mary gekocht. Ik heb Red Rising gekocht, alleen het eerste deel. En ik heb volgens mij Sight ook in mijn kast staan. Ik weet niet, volgens mij is dat een beetje half dystopian, half sci-fi. Dus ik hoop dat het wat voor me gaat zijn. Let me know of je nog meer sci-fi boeken hebt waarvan je denkt, die moet je hebben. Ik weet dat in ieder geval June natuurlijk altijd weer genoemd wordt. Maar goed, we gaan eerst kijken of ik dit überhaupt wat vind. En toen ik deze dus op Instagram liet zien, zat iedereen in mijn volgers echt direct van, oh my god, ik ben zo benieuwd wat je daarvan gaat vinden. Het is dus een standalone boek. Ik dacht, ik ga deze doen en niet Red Rising, want Red Rising is gelijk een zoveeldelige serie. En dit gaat dus over Ryland Grace. En hij is dus een eenzame astronaut op een impossible mission. En het is dus heel erg bijzonder. Want hij is dus de ruimte ingestuurd om een missie te gaan doen. Volgens mij om de mensheid te redden. Maar op het moment dat hij dus wakker wordt van een soort, volgens mij een soort cryo sleep. Zo'n
Een soort coma-achtig induced sleep. Ik ben ondertussen aan het verzitten, want ik word echt zo stijf als maar kan. Als hij daarvan wakker wordt in de ruimte, in zijn eentje, zijn dus al zijn crewmates dood. En hij heeft geen enkele herinneringen meer aan wat hij moest gaan doen, wie die is, alles. Hij is dus in zijn eentje en hij moet dus in zijn eentje ineens de wereld gaan redden. En dan staat hier ook al, or does he? Er staat ook al, an ally he never imagined. Ik ben zo benieuwd. Wat me ook heel erg opviel is hoe lekker floppy dit boek is. Dus ik denk dat hij heerlijk is om te lezen. Ik heb geen idee. Ik hoor hier alleen maar goede verhalen over. Dus ik dacht, als ik ga beginnen met sci-fi, dan noemen we het met Project Hail Mary. Ik ben heel benieuwd. Inmiddels een paar dagen later en ik ben nog net niet op de helft. Ik ben op bladzijde 198, hoofdstuk 12 van Project Hail Mary. Dat ging heel soepel. Gelukkig is dit een boek wat daar tegen kan. Ik weet nog niet zo goed wat ik ervan vind. Aan de ene kant ben ik heel erg geïntrigeerd en wil ik alles maar verder lezen, omdat je gewoon samen met het hoofdkarakter dus achter van alles komt. Hij wordt dus wakker uit een soort coma. Het is geen cryosleep, maar wel een coma waar hij kunstmatig in terecht is gekomen. Daar kom je dus ook in de loop van het verhaal achter. Je komt gewoon samen met hem achter. Wat is er gaande? Wie ben ik? Waarom ben ik hier? Hij wordt dus wakker zonder herinneringen. Hij weet zijn eigen naam niet eens meer. En elke keer krijgt hij dus kleine flashbacks, kleine herinneringen terug op zijn leven en waarin die dus hier is, wat die gaande is, wie de mensen zijn die naast hem liggen als hij wakker wordt, die dus overleden zijn. Wat het doel is van waarom die hier is. Al dat soort dingen kom je telkens te weten en dat is gewoon heel erg tof. Tegelijkertijd, wat me af en toe een beetje uit het verhaal haalt, is dat er heel veel science, scheikunde talk is. Echt heel veel berekeningen en uitleg en dingen die me gewoon af en toe echt over mijn hoofd heen gaan. Af en toe kom ik woorden tegen en denk, oh, mitose, dat komt me nog bekend voor van de middelbare school. Maar heel veel dingen gaan me gewoon echt over mijn hoofd heen. Daar kwam ik er ook achter toen ik las over de schrijver, dat hij dus voordat hij succesvol werd met zijn boek The Martian, zelf als software engineer heeft gewerkt. Dus hij zal ook best wel wat van dit soort dingen echt zelf weten en hebben opgezocht. En ja, ik denk wel dat heel erg accurate dingen zijn en niet gewoon verzonnen. Ja, voor een deel is het ook verzonnen, want het is natuurlijk sci-fi. Dus wat hier gaande is, is gelukkig niet echt waar. Maar het is wel gewoon heel veel science talk af en toe, waarvan ik denk van, dit gaat me over mijn hoofd. Deze stukjes zouden net even wat korter mogen naar mijn zin. Maar gelukkig is de grotere rode draad wel te volgen. Ik snap wat er gaande is. Ik snap waarom de aarde gered moet worden en wat die daar dus, waar die voor daar is om wat te doen. Ik snap genoeg om dat te snappen, zeg maar, en om de grote lijnen te volgen. Dus wat mij betreft hadden er af en toe ook wel wat stukjes minder science gemogen. Maar goed, het hoort ook wel gewoon bij een high sci-fi boek, wat dit gewoon is. Ik ben in ieder geval zover dat ik dus bij de ally he never imagined van de achterkant ben. Ik ga daar niet te veel over voorspellen, maar ik had half om half verwacht wat het zou gaan zijn. Maar ik had nooit bedacht welke vorm het zou aannemen, laat ik het zo zeggen. De vorm was een verrassing en ik moest er eigenlijk best wel om grinniken eigenlijk toen ik het las. Zonder te veel te verklappen. Maar ik ben gewoon heel erg benieuwd hoe dat verhaal verder gaat. Want ik lees ook heel veel reviews van mensen die het echt hebben over dat dit verhaal heel erg gaat over een vriendschap, een band met iemand. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat zich gaat, ja, hoe dit gaat zijn. Er staat ook, a story of redemption, discovery and cool speculative sci-fi. Ik ben gewoon heel erg benieuwd. Ik ga gewoon lekker verder lezen. Ik heb een
ijskoffietje voor mezelf gemaakt. Ik heb de middag lekker vrijgemaakt in mijn agenda om even flink door te lezen in dit boek. Want ik heb het gevoel dat dit een boek is waarvan als je lekker erin gaat zitten en echt even de tijd neemt om te lezen, dat het ja, meer met je doet dan wanneer je af en toe een hoofdstuk leest. De hoofdstukken zijn trouwens ook best wel lang. Dat is ook iets wat ik opmerkte en waar ik zelf niet zo van hou. Ik hou gewoon lekker van korte hoofdstukjes. Dan heb ik het gevoel dat ik sneller lees. Lees ik sneller nog een hoofdstukje en nog een hoofdstukje en nog een hoofdstukje. Dan nu zijn de hoofdstukken af en toe 25 bladzijden. En als ik dan bijna naar bed ga, denk ik, oh, daar heb ik geen tijd meer voor. Terwijl als het een hoofdstuk van max 10 was geweest, had ik dat waarschijnlijk wel gedaan. En dan nog één. En dan nog één. En dan nog één. Ik denk dat meer mensen dit herkennen, dus dat vind ik wel jammer, maar ik ben wel heel erg benieuwd. Ik ben heel geïntrigeerd ook in wat er gaat gebeuren. Doordat je ook elke keer in elk hoofdstuk weer achter nieuwe informatie komt, denk je ook elke keer, oh, wat is er gaande en oh, wat gaat er nu gebeuren? En aan de ene kant is het een slow-paced verhaal en aan de andere kant is het heel erg intrigerend. Dus ik ga lekker mijn ijskoffietje erbij pakken en lekker verder lezen. Ik heb vanmiddag Project Hail Mary uitgelezen en echt, dit heeft me zo positief verrast. Het was natuurlijk mijn allereerste keer sci-fi, zover ik me kan heugen. Kan ik ook niet herinneren dat ik echt sci-fi films of iets dergelijks heb gekeken. Dingen als Dune of Star Wars of zo. Nooit gekeken, nooit echt mijn ding geweest. Dus ik was echt heel erg benieuwd wat ik ervan zou gaan vinden. En wat ik eigenlijk al eerder zei in deze video over dit boek klopt nog steeds. Hè? Ik vond heel veel science talk op zich. Wat op zich natuurlijk hoort bij het genre. Maar ik had af en toe wel het gevoel van, hé, hey, er hadden dingen wat verder ingekort mogen zijn. Ik denk dat alleen echt scheikundigen en mensen die echt een opleiding deze kant op hebben het helemaal kunnen volgen. Maar de grote rode lijnen waren makkelijk te volgen, waren duidelijk. Dus wat dat betreft, ik voelde me niet dom of zo, maar ik had wel af en toe het gevoel van, dit had misschien ook iets korter erin kunnen staan. Want soms haalt het me een beetje uit het verhaal. En ik had dan eigenlijk gehoopt dat ze dan in plaats van die hele uitgebreide scheikundige science-y stuff, misschien iets meer karakter hadden willen toevoegen aan het hoofdpersonage. Want van Ryland Grace kom je eigenlijk vooral heel erg te weten wat hij nou voor beroep had. En dat hij gewoon heel erg veel kennis had op het gebied van science. Maar qua persoonlijkheid kom je niet achter heel erg veel. Echt maar een heel klein stukje gaat over wie hij nou eigenlijk was aan de binnenkant. Hè? Je komt ergens wel wat te weten, maar niet heel veel. Die flashbacks gaan ook voornamelijk over, hè, wat is Project Hail Mary nou eigenlijk? Wat is er nou eigenlijk gaande op de aarde? Ik vind het ook wel leuk dat er een soort van twist wordt gegeven aan waar we daadwerkelijk in ons echte leven mee te maken hebben. Hè? We hebben zelf natuurlijk ook een aarde die langzaamaan wordt opgewarmd. En hier wordt daar wel een kleine speling mee gemaakt. Alleen is dat dus hier niet het probleem. Hier heb je juist een heel ander probleem, waarbij de opwarming van de aarde ergens juist een soort van positief ding heeft op het hele gebeuren wat hier gaande is. Ik probeer geen spoilers te geven. Maar ja, ik vond het gewoon echt wel een heel erg tof boek. Ik vond dus Rocky heel erg leuk. Mocht je het gelezen hebben, weet je over wie ik het heb. Dat was voor mij echt hetgeen wat het leukste was aan het hele boek. Het einde, I don't really know wat ik ervan vond. Maar al met al was het zeker weten een boek wat me heeft overgehaald om meer sci-fi te gaan lezen. Ik geef hem uiteindelijk 4 sterren, dus absoluut een goede rating. Ik ben nu alleen maar meer benieuwd naar Red Rising en die hele serie. Ik heb dus Red Rising al in mijn boekkar staan om te gaan lezen en ik kan eigenlijk echt niet wachten. Ik denk wel dat het een genre is waarvan ik denk van eens in de zoveel tijd, gewoon puur omdat het best wel veel brainpower van me vraagt, al dit soort scheikundige dingen en alles meekrijgen. Ik denk dat dit nog meer brainpower van me vraagt dan fantasy werelden en zo. Want dat kan ik meestal makkelijk ook met een moe hoofd wel aan. Maar ik denk dat dit iets is waarvoor ik echt denk van, oké, ik moet hier goed voor gaan zitten en ik kan hier niet gewoon af en toe een hoofdstukje van lezen. Maar absoluut een nieuw genre ontdekt. Dus mega leuk. Deze video is wat dat betreft echt super, super positief en super leuk. Omdat ik echt meerdere genres heb gevonden waarvan ik denk, ja, daar wil ik meer van gaan lezen. Ik ben ook heel benieuwd of dat voor onze
laatste boek ook zo gaat zijn. Ik heb hier namelijk Before the Coffee Gets Cold van, ik ga dit sowieso niet goed uitspreken, Toshikazu Kawaguchi. Het is dus een translated fiction. Het is vertaald uit het Japans origineel. En dit is dus een short story boek. Dus er zitten volgens mij iets van 4 of 5 verhalen in. 4. En volgens mij is het literaire fictie. Dus dat zijn meerdere dingen die ik niet zo veel lees. Ik lees 1 niet zo heel veel translated fiction. Hè. Ik lees vooral heel veel Engels wat origineel Engels is geschreven. Of Nederlands wat origineel Nederlands is geschreven. Dus het is sowieso al translated fiction wat ik niet zo vaak lees. Daarnaast lees ik eigenlijk bijna nooit hè, short stories. De enige keer dat ik echt short stories heb gelezen was bij het eerste boek, of tenminste 0,5 van Throne of Glass, bij de Assassin's Blade. Dat zijn 5 short stories gebundeld in 1 boek. Maar dat was echt onderdeel van een serie waarvan ik dacht, oké, daar was ik al helemaal in, want ik las dat boek als 4e. En het is dus literaire fictie, ook een genre waar ik niet zo heel snel naar grijp. Dus ik ben heel benieuwd, het is echt een combinatie van dus 3 dingen die ik niet zo veel lees. Hè? Short stories, translated fiction, literaire fictie. Dus ik ben heel benieuwd. Ik vind de cover in ieder geval al heel erg cute. Ik vind het ook wel leuk, ik stond dus een paar weken terug in een boekhandel. En toen vroeg er nog iemand bij de kassa van, joh, wat is het tegenwoordig met Japanse boeken met katten erop? Want bijna elk boek wat Japans is origineel staat een kat op. Wat is dat? Waarop degene achter de kassa ook zei van ja, volgens mij is dat omdat in hun cultuur gewoon echt best wel een belangrijk dier is. Hè? Die worden best wel, ja, vergroots weergegeven overal daar. Maar goed, dit is dus Before the Coffee Gets Cold. En dit zijn dus 4 short stories die zich afspelen in een café. De naam van het café kan ik zo snel even niet vinden. Maar goed, het vindt zich dus plaats in een café in Tokio. En het is dus een soort magical realism waarbij je dus kunt terugreizen in de tijd in dat café, maar je moet wel terug zijn voor de koffie koud wordt. Dat is eigenlijk het hele concept hiervan. Dus we volgen 4 verschillende verhaallijnen van mensen die dus willen praten met iemand in het verleden. Of dat nou een ex-partner is, of een kind, of ik weet het niet meer precies. We gaan erin duiken. Het zijn dus 4 losse verhalen. Het is op zich een heel kort klein bundeltje. Maar als ik dit leuk vind, zijn er volgens mij 4 van deze boeken. Dus ik ben heel benieuwd. Ik hoop echt dat ik dit wat ga vinden, want ik weet niet, deze serie trekt me heel erg. Ondanks het dus totaal niet is wat ik normaal gesproken lees. Ik heb echt net Before the Coffee Gets Cold uitgelezen. Het zijn dus 4 short stories. Ik heb jullie tussendoor ook niet meer geüpdate. Ik ben er gewoon heel erg snel doorheen gegaan. Ik heb gisteravond het eerste verhaal gelezen. En de andere 3 vandaag. Dus zaterdag, dus ik had ook alle tijd. Maar dit boekje is echt fantastisch. Ik moet zeggen dat ik het eerste verhaal niet fantastisch vind. Dat is absoluut mijn minst favoriete. Je hebt dus The Lovers. Het gaat over een stelletje wat net uit elkaar is. Dan heb je Husband and Wife. Over een vrouw die teruggaat in de tijd om haar man te zien voordat hij dementia kreeg. Daarna heb je nog een verhaal over 2 zussen. Waarin een van de zussen teruggaat in de tijd om haar overleden zus terug te zien. En als 4e verhaal heb je nog een verhaal over een moeder en dochter, waarvan moeder dus nooit haar dochter heeft kunnen leren kennen, omdat ze overleed tijdens de bevalling vanwege hartproblemen. Dus het zijn echt best wel heftige, emotionele dingen om over te lezen, maar echt op een hele mooie manier. Hetgeen wat ik meestal dus tegen short stories heb, is dat ze te kort zijn om me echt emotioneel geïnvesteerd te laten zijn. Tegen de tijd dat ik een beetje in een verhaal zit,
houdt het meestal op. En dat had ik hier dus niet. Op het eerste verhaal na, waar je ook nog helemaal moet wennen aan hè, hoe het café werkt en de regels en zo. Want er zitten heel veel regels aan teruggaan in de tijd bij dit boek. Er zit gewoon heel veel in dat eerste verhaal wat daarin ook nog ja, een soort worldbuilding-achtig idee van dat café. Waardoor dat eerste verhaal bij mij niet zo binnenkwam. Maar die andere drie, echt, ik vond ze fantastisch. Ik zit nog een beetje te twijfelen tussen een 4 en een 4,5 ster rating voor dit boek. Wat betekent dat al deze boeken uit deze video minimaal 4 sterren boeken waren. Dan heb ik ook expres wel populaire boeken binnen de genres die ik heb gelezen gekozen. In de hoop dat ik in ieder geval boeken had waarvan ik weet, oké, deze worden gemiddeld genomen gezien veel hoger rate. Dus het zullen goede boeken zijn binnen de genres. Kan natuurlijk alsnog niet mijn boek zijn. Hè? Dat zagen we met een high fantasy in mijn hoogst versus laagst gerated boeken. Die video die ik laatst had gemaakt. Maar dit is allemaal echt heel goed uitgepakt. Dus ik wil zeker gaan kijken of ik de andere boeken in deze serie ook wil gaan lezen. Want je hebt hier dus de hele Tales of the Café serie. Het zijn dus in totaal 4 boekjes. Volgens mij komt er een 5e later dit jaar ook uit. Met allemaal short stories in hetzelfde café. Dus wie weet dat ik ze erbij wil gaan pakken. Het lijkt me namelijk heerlijke boekjes. Ook als palette cleanser, korte verhalen tussen hè, grote series in of iets dergelijks. En mocht je nou andere boeken kennen die een beetje vergelijkbaar zijn hiermee, let me know, want ik vond dit echt fantastisch. En hiermee is ook gelijk de video afgesloten. Ik heb in totaal 4 verschillende genres geprobeerd buiten mijn comfortzone. Ik ben heel erg positief verrast, dus ik ga zeker proberen om deze genres allemaal vaker op te pakken. Ik vond het zelf heel erg leuk om te doen en ik ben heel benieuwd, wat zijn jouw comfortgenres en wijk je daar wel eens vanaf of probeer je ook wat diverser te lezen? Mocht je dus nog boekentips voor mij hebben aan de hand van deze video waarvan je denkt, als je dit goed vindt, ga je dat ook goed vinden? Let me know. Ik vind het in ieder geval heel erg leuk dat je er weer was. Als jij de video leuk vond, doe dan nog even een duimpje omhoog. Vergeet hieronder niet te abonneren en op het belletje te klikken. Allemaal helemaal gratis. Help je mij heel erg mee. En dan was dit de video en zie ik je heel graag de volgende keer weer terug. Doei doei!